Met een lampion in de hand en een gids voorop het Hulshorster Zand over. Gisteravond mocht het. Een unieke ervaring omdat het gebied normaal gesproken 's avonds verboden terrein is. De rest van het jaar dan is het weer verboden terrein, maar één keer per jaar vragen wij toestemming aan Natuurmonumenten om de mensen hier over de zandverstuiving te laten wandelen en die krijgen we ook. Ah, leuk! En dat is het leuk? Ja! Dat is eigenlijk het unieke van, ja, het is nu of nooit eigenlijk om een keer in het donker over de zandverstuiving te wandelen. Dat is voor veel wandelaars ook de reden om mee te lopen. Ik vind het geweldig. Het is echt een uitdaging, iets unieks om dit te doen in Hulshorst, mijn geboorteplaats, de zandverstuiving. Ja, veel mensen zijn opgekomen. Ja, heel leuk. Echt geweldig. Ondanks de gezelligheid was het pikkendonker op de zandverstuiving. Volgens de wandelaars is dat nou juist het charme. Ja, dat is juist het leuke ervan. Ja. En dan met je lampion lopen, dan maakt het wel heel sfeervol. Na een tocht van 5 kilometer kregen de wandelaars na afloop warme chocolademelk in het buurthuis.